Welcome, Waterman Weegschaal en Tweeling. This is the mystical alignment voor jullie van oktober 31 tot en met maart 31, 22. Okay, this is a cycle waar je komt achter deceptiveness, okay? Dus it is, so it says, je komt achter meerdere dingen dat zitten spelen around jou, dat je was niet van op de hoogte. Dus it is a positive alignment of energy. The dreamer, mensen recognizen dat iemand tussen de leeftijd van 25 en 50 heb iets gedaan dat was niet boven water. Informatie is nou boven water gekomen. Mensen recognizen wat een waterman, weegschaal of tweeling heeft gedaan. Oké. En ik zie de 6 van staven. Je krijgt goed nieuws te horen van wekens dat mensen nou is van op de hoogte wat precies is gebeurd. De 6 of vazen. Kom je achter wat vrienden en kennissen hebben gedaan. Dus deze energies voor jullie hebben mee te maken met de transition, okay, van issues, problemen. En vanaf daar gaat mensen achterkomen. Wat is beter, wat is goed te doen, wat is niet goed te doen. En zo gaat je een oplossing naar bepaalde issues en situaties in je leven, oké? Dus als we hier even kijken, we zien de energie van de 7 van bells. En de 7 van bells heeft mee te maken met de oneerlijkheid van mensen en wat mensen doet wanneer je bent daar niet. Wanneer is zoiets als mensen doen dingen dat is niet boven water. En het is zoiets als jullie komen achter en gaat even recognize de geheim houden van mensen achter je rug. Oké, dus dit is een season dat je komt echt achter omdat mensen nou recognize some sort of a devastated situatie waar bepaalde mensen hebben ze mak verbruik in een foute manier. Oké. Dus de 7e fase is nooit een goed teken. Dat betekent dat was geheim, dat was leugens, dat was deceptiveness. Oké. En jullie is nou en mensen komen daarachter. Oké. Even door de zeilen kom je achter en je ziet. Dus mensen nou is van op de hoogte omdat de mystic of the bells, the mystic of the bells is the energy from een mannelijke figuur. Oké. En dat is de koningin. Wat is een waterman weegschaal. Een weegschaalman. Dus jullie weegschaalman, of waterman, weegschaal, waterman, tweeling, man, kom achter zo'n oneerlijke spelletje met vrienden en kennis. De vaas is de cups, de water. Vrienden, kennis, coworkers. Dus this is a period dat gaat jullie opleveren, deze informatie. Deze informatie, jullie waren niet van op de hoogte wat deze mensen hebben gespeeld. En jullie hebben mee te maken met een jong viskreef of een scorpionnetje en een Leo. Oké?
Zeer deceptive mensen. Oké. Deze mensen hebben dingen gedaan dat was niet door de bocht. En nou mensen komen achter. Dus de dreamer is die energy van iemand. En dit is een vriendin, een kennis, een kind. Oké, want het is een young energy. And the dreamer of the candles is a young fish grave of Scorpionature. En mensen is nou achtergekomen wat deze young fish grave of Scorpionature heeft gedaan. Samen met zijn kennis. En so it says ze worden kapot omdat het is so it says jullie waterman weegschaal en tweeling mannen gaat nou achterkomen wat je liefde, je kind of een visgrave of Scorpionature wat ze hebben gedaan. En mensen is nou achtergekomen, oké? Dus als jullie werken in als ambtenaar of zo, je komt achter wat coworkers hebben gedaan. Dat was niet door de bocht, oké? Dus is een time period waar we hebben november, we hebben de issues. Dat is hier, is dat november kom je achter een issue met een young vis, grave of Scorpionature, oké? En deze issue of situatie heeft mee te maken met de liefde. En mannen nou recognize de oneerlijkheid van coworkers of vrienden en kennis. En dit is een situatie waar sommige van jullie, als je bent supervisor of je bent leidinggever of is je over je eigen kind of je partner, je vrouw of zo. En je gaat even achterkomen wat het mens heeft gedaan. Dus als je komt in de maand van november, out of niks, kom je achter iets. Okay, it is so it says the universe maakt beslissing dat je moet deze situatie even voor jezelf even zien. It's as if sommige van jullie hebben je ogen, een sluis over je ogen. En deze sluis wordt geopend. En als deze sluis wordt geopend, je komt nou achter precies wat hier is gespeeld. En wat mens had gedaan, oké? Voor jullie mannen, ik zie dat het heeft mee te maken met je vrouwen. Dus een heleboel van jullie mannen, vrouwen, een kennis, een vriendin, oké? En dit is een situatie waar het is weegschaal. Het heeft veel meer inzet on weegschaal mensen, oké? Weegschaal vrouw. Gaat even achterkomen wat weegschaal man. En als je bent waterman, weegschaal of tweeling en je bent getrouwd met elkaar of je bent getrouwd of je hebt een relatie, je komt achter iets. En voor iedereen het is anders, omdat ik ken dat je komt achter dat de kind is niet van jou, je vrouw heeft een kind, de kind is niet van jou. Dus het komt op verschillende manieren, oké? En dat kom je achter in december. Mannen en vrouw, kom achter iets in december dat je was niet van op de hoogte, oké? Dan, we hebben de energie van de magie, oké? En is a deceptive, is iets dat mensen manipuleren, een situation. Dus mensen komen nou achter dat een situatie was, er was groot deceptiveness en manipulatie dat ging rond jou. Dus is zo het is, sommige van jullie komen achter dat je bent door magie in een relatie terechtgekomen.
Want hier is de illusionary. De man van de illusionary. Dus het is een situatie dat je wordt gepakt door mensen gebruiken illusie om jou in te pakken. Oké? Je komt hier wel uit en dat is best wel goed. Dit is 16. Is zoiets als je wordt bevrijd van deze situatie, dus dat is best wel goed. Het is een situatie dat was niet boven water, wat coworkers kennis hebben gedaan. En je wordt bevrijd van deze issue en deze situatie. Dus, dames en heren, het is de mystical period. Vertel de mensenheid over dingen dat ander doen, dat je bent niet van op de hoogte. Oké? Is mysticism. Is illusie. De manipuleren van energie om mensen te krijgen wat ze wil. En jullie waterman gaat, watermensen gaat even achterkomen in deze periode, especially in de maand van januari. Zeer deceptive. Een groep van kennis of je partner. Of je vrouw dat heeft een kind en je dacht dat het kind was voor jou en je komt achter. Dus januari is de maand dat je komt achter groot deceptie in januari. En mensen gaan even recognize dat een zeer oneerlijke man of oneerlijke person have deze illusie have je ingepakt in some sort of a illusie. Dus je wordt bevrijd van kennis en vrienden. Deze kennis en vrienden was niet goed bezig voor jou. En je wordt bevrijd van de mensen, omdat nou mensen recognizen de onheerlijkheid van een groep van mensen. The outcomes is dat je wordt successful, especially heleboel van jullie gaat even zien dat je partner heeft twee gezicht, dat je partner heeft je onder controle door de energie van magie, controle je, en dat je zal niemand anders kunnen praten, zien, en dat wordt bevrijden. Dan krijg je je energie terug, weet je. Dus het is een sense of manipulatie. En een heleboel mensen weten niet dat mensen gebruiken magie om dingen van zichzelf achter te komen. Of dingen van zichzelf in zijn leven te brengen. En dit is de tijdspan dat jullie gaat even recognize dat je was gemanipuleerd. En mensen gebruiken negativity of gebruiken spel om jullie te manipuleren in een relatie, om een kind te krijgen. Dat soort dingen. Want als je recognize, it is zoiets als die geef je een ander beeld, maar eigenlijk zat ze jou aan de vinger, jou te controleren. En hier komt alles uit, oké? Dus we gaan even bekijken, omdat dit is je grootste problemen. En de grootste problemen is dat ze komt nou achter hoe mensen manipuleren situatie zodra ze een heleboel geld kunnen verdienen of op een werkpositie te komen of een huis te kopen, dat de mensen werken met the unseen world, oké? En je gaat hier teken staan. Je gaat hier stevig in je schoenen staan tegen deze mensen, oké? Dus het is een situatie waar je recognize dat was een sense van manipulatie. En je gaat hier echt tegen staan. Dus ik zie sommige van jullie mensen gaan nou recognize dat Leo, dat sommige van jullie was in
some soort of een relatie met, of je schoonmoeder, of een coworker, have manipuleer een situatie om iets te krijgen. En nou, het tower moment is for this person, omdat mensen recognize dat dat is niet de juiste persoon. Omdat dat person had de sluis over iedereen oog gehouden om de valse benodigdheid. Het tower moment is nou hier, omdat mensen recognize dat deze vrouw of mannen hebben verbruiken illusie om mensen in illusie te plaatsen, zodra deze persoon kunnen best wel achterkomen met een heleboel dingen. Dus is zoiets als, ja, ik kan Leo, dat is je kindmoeder, ik ken je schoonmoeder, ik ken een zus, ik ken een vriendin, maar jullie komen achter de leugens en deceptiveness. Ik ken een situatie waar je komt achter dat je vrouw en de moeder plaats je in some sort of a illusie en have je uitgedrogen. Ik ken dat jullie vrouw komt achter dat een vriendin of een zus of zo plaats je in some sort of a illusie waar je wordt gewoon voor een hele lange tijd zonder te weten dat je was door manipulatie. En ik zie dat je wordt bevrijden. Oké, want je outcomes in the month of Maart is dat good news komt dat nou mensen zien de logens van Leo en hoe Leo kunnen iets krijgen. Dus dit is best wel positief. De 7 van staven is dat heel veel van jullie waterman mensen staan je stevig in je schoenen, teken een Leo, omdat je hebt gezien wat een Leo heeft gedaan. En hoe deze Leo, man of vrouw, hebben illusie verbruikt, zodra mensen zal niet weten en zien wat ze is aan het doen. Dus Mars in Leo. Mars in Leo. En a tower moment is here. A Leo, man en vrouw, is gepakt voor some sort of a illusie wat ze heeft gecreëerd. Zodra ze kunnen iets bereiken door valse benodigdheid, door valse manier, oké? Dus sommige van jullie zijn, ja, we zeggen Nederlanders zijn nuchtig, omdat Nederlanders zien en geloof in alleen wat ze kunnen voor de ogen zien. Maar er is meer achter de raam, er is meer achter de sluis, er is meer achter het leven. Mensen gebruiken illusie. Oké, mensen weten hoe ze kunnen energy manipuleren om mensen te doen wat ze willen. En het is een situatie waar jullie komen daarachter en je gaat het verbruiken. Je verbruikt deze manipulatie van deze persoon. Omdat jullie komen achter dat iemand in je leven heb je gemanipuleerd om in some sort of a relatie of jij ze dingen voor ze te doen en dat soort dingen. Je komt nou achter dat deze man of deze vrouw was niet goed bezig. Dus waterman mensen, waterman weegschaal en tweeling, jullie komen hier best wel goed uit. Het is een situatie waar is een hele lange tijd je wordt verbonden in deze situatie. Mensen was it's zoals als mensen zet een sluis over je ogen dat je kunt niet goed zien en nou je kan goed zien, je staat stevig in je schoenen. Je wil uit deze relatie, deze huwelijk, omdat je recognize dat je wordt gemanipuleerd om in deze relatie, deze huwelijk in te komen, oké?
The vaste energy is preparation, prayer, the sacred ritual. En dit gaat effecten tweeling and weegschaal, tweeling and weegschaal. And tweeling and weegschaal, that was in some sort of a relatie of connection met a ram. Je gaat nou recognize the leugens and deceptiveness van a ram. The camel boy is here. Kleine stapjes, vraag voor help. Kleine stapjes, vraag voor help. Oké? Weegschaal mensen, je krijgt het best wel zwaar. Vanwege doordat je wordt control door some sort of a illusionary man. Dus als je bent in een relatie met een stier, met een leeuw of zo, je gaat stevig in je schoenen staan. Je recognize dat mensen gebruiken zwarte magie om dingen van zichzelf om te krijgen. Dus het kan tegen u gebeurt. Dus als sommige van jullie weegschaal mensen voelen zoiets als je bent onder de invloed van zwarte magie, het heeft iets mee te maken met een leeuwvrouw. Een leeuwvrouw is degene dat hebben tegen jou gedaan. Oké. Dus ik zie vrouw en vrouw. Jullie kunnen dat zien. De energie van vrouw en vrouw. En het is een situatie dat sommige van jullie mannen, sommige van jullie vrouwen, een vrouw gebruikt zwarte magie tegen jou. Oké. Dus er is zoiets als je hebt een vriendinnetje. Maar je bent niet van op de hoogte dat deze vriendinnetje was goed bezig met jou. In deze periode komt het eruit. En sommige van jullie mannen worden gecontroleerd door je vrouw. Door de verbruiken van zwarte magie. Oké? En dat zien wij hier voor een heleboel mannen. Dat heleboel van jullie mannen. Dat is in een relatie met een viskreef of scorpionvrouw. Kom achter dat deze vrouw heeft door trick of een spel of zwarte magie jou in kunnen pakken. Oké? Soms mensen, omdat Nederlandse zijn nuchter, je snapt niet de laws of the unseen world. Oké, in Nederlands geloof alleen wat ze zien voor zijn gezicht. En weet niet dat andere cultuur en mensen gebruiken zwarte magie om wat ze wil te bereiken. En ik zie dat een heleboel van jullie mannen is in some sort of a relatie met een vrouw. En deze vrouw controleert je door zwarte magie te verbruiken. Dus dit is een situatie dat gaat even uitkomen in deze 5 maanden. Dus november, all of a sudden, je wordt verliefd op een vrouw, je weet niet hoe dat kan. Of november, je gaat iets gebeuren dat je moet even kan kijken. Als je kan bloed of zo aan een kind geven, dat is net geboren. Of is een jaar of 3. En je recognize dat de DNA komt niet overeens, oké? Dus je bent gemanipuleerd door een vrouw een kind aan jou te geven. Dat is niet van jou. Het is niet van je sta. Het is niet van je DNA. Dus dat soort van dingen komen uit. Dus het is een, je ogen worden nou geopend. Vanwege door dat je gaat even recognize dat je was door uitgelegd circumstances, issues, compromiseer. Dat een vrouw zit je te manipuleren door een negatief. Want zie je, jullie mannen was gewoon gecontroleerd
door een vrouw. En het is zoiets als een vrouw worden opgepakt of de vrouw is weg. En dan gaat je recognize, hey, ik voel me iets anders. Ik voel me goed. Ik voel zoiets als, ik heb leven nou. Ik voel me vrij in mijn hoofd. En je gaat even recognize dat all the tijd. Ze heeft iets jou, ze hebben je gewoon aan een draai. Ze, hier, manipulation. En hier, jullie mannen zijn zwak voor deze vrouw. En je weet niet wat de reden is. Omdat het is niet dat ze veel seks hebben of ze is mooi of zo. Maar deze vrouw gebruikt negative forces om jullie mannen te manipuleren. En je gaat even achterkomen. Zoals opeens je denkt, hey, iets klopt niet. Je zit met je vrienden of kennis te praten die zei, hey, ik ken een Sigone, dat kan alles zien. Je ging naar de Sigone en dan je komt achter, Jezus, wat die vrouw zit je te manipuleren. En ik zie dat je gaat het meer uitvinden. Dus het is zoiets als een noktige man recognize dat, hey, weet je, ik ben met een vrouw, maar die vrouw heeft mij zo onder de duim. En ik weet niet, hoe kan dat nou, weet je? Want het is niet iemand dat ik zal volgen voor. All of a sudden heb ik deze vrouw ontmoet. Ze is nou pas binnenmoven. En ze heeft me onder de duim. En zoals de kennis gaat zeggen, hey, ja, misschien geloof je niet in de dingen, maar ik ken, als Sigone, kom, we gaan even langs. En zoals als januari ging je even langs en je recognize. En ik zie dat diegene gaat het verbroken. Oké, het wordt verbroken en je wordt bevrijden. Oké, dit kan gebeuren bij waarschijnlijk mensen, omdat wij Nederlandse zijn nuchter. Kijk, ik ben een geestel, ik study the seen and the unseen world. Oké, dus ik ben van op de hoogte. Oké, is zoiets als je hebt witte X en je hebt zwarte X. Oké, en de zwarte X, dat zeg ik, zwarte X, die ga je X'en. Dus een heleboel van jullie mannen gaat recognize dat je vrouw heb je X en daarom had de vrouw jou onder zoveel controle. En iemand gaat het verbroken in de maand van januari voor jou. Oké, dus je gaat verlossen. Is zoiets als je geestelijke gids of zo. Je zit om te denken, ja. Sommige van jullie zitten gewoon om te denken. Vraag je geestelijke gids om jou te verlossen van deze echte. En diegene ging naar de kerk ook. En daarom kun je niet geloven. Maar ik zie dat sommige van jullie man, en pas op, want sommige van jullie man gaat zo boos dat je flikker uit de huis. Maar pas hierop, oké? Omdat deze mensen is naar. Maar in januari, het wordt helemaal geknipt. Helemaal geknipt, oké? Dus deze vrouw gebruikt iemand om jou onder manipulatie te houden. En dit is het, heel veel van jullie. En dat, ik zeg tegen jullie mensen, stop eten van buitenlandse mensen. Wanneer buitenlandse mensen koken, ze eten en ze brengen het op de workfloor. Niet eten, ga even naast de McDonald's. Oké, want sommige van jullie mannen willen buitenlandse vrouwen ontmoeten, bla bla bla. Ga even bij ze eten. Luister, mensen, word wakker. We zijn zo nuchter, maar door nuchterheid, we komen in problemen dat was niet van toepassen, oké? De nuchterheid. Dus nu, je wordt bevrijd in deze periode. En ik zeg het tegen heel veel mensen, stop eten van buitenlandse mensen. Als het een restaurant is goed. Als mensen koken en brengen het op de workfloor. Nee, dank je. Oké. We eten brood. Oké. Iedere dag nemen we brood met aardbei. Of jam. Of pinda. Of whatever. Als je hebt geen lunch de dag. Je rijdt even langs de McDonald's. Of je belt en bestelt een pizza.
stop eten van mensen dat je bent niet, als is een Nederlandse person nou is goed, maar maakt niet uit. Omdat onze cultuur is gebaseerd op normaal. Deze mensen vinden het niet normaal, omdat deze mensen komen van arme landen. En deze mensen willen gebruiken alles en wat om jou te bereiken. En kunt u onder controle, oké? Soms loop je in de winkelcentrum waar je denkt, hoe kan die twee? Iets klopt hier niet. Ja, omdat Missy hebben haar like witchcraft voodoo ding dat zij en haar moeder doet om deze man in staat te houden, oké? En wij zijn zoiets als, ik ben zo iemand, omdat ik weet over de unseen world en er is verschillende dimensions. Ik kijk achter en dat is wat jullie moeten gaan doen. Koop de boek. Het is in Engels. Ik heb nog steeds niet klaar met het vertalen van de boeken. Maar ik vertel je over deze dingen, oké? En het is een situatie waar je kan bidden hierover en vraag je gids om jou te verlossen van het. Of je wordt bevrijder, oké? Omdat ik zie dat januari wordt deze dingen geknipt, oké? En dan je wordt bevrijder. Dus de negatieve energie dat was op jou, correct. Je wordt bevrijder. Oké, dus je kan collega's, of je kan vrienden, of je kan een nieuwe liefde ontmoeten in november. En datgene brengt deze negativiteit in je leven. Maart komt je best wel uit, omdat je wordt victorious en successfully overcome Aliyah vrouw. Oké? Mensen nou blokkeren some sort of negativity invloed dat deze vrouw had manipuleerd, oké? Dus het is twee dames, omdat het is een moeder en een vrouw dat had je onder controle en je wordt verlossen, oké? Nou, ik ga even kijken als voor de lezen van de Leo lezen. Om te zien wat komt op. Dus je hebt meer vooruitgang te zien. Omdat dan kan je achterkomen wat gaat gebeuren. Dus je wordt victorious en succesvol over deze twee vrouwen. Eén is a fish, grave of scorpion. En één is een Leo vrouw. En het is zoals als deze twee mensen hebben jou gecontroleerd. En nu je wordt bevrijder, oké? Als je komt, januari wordt het geknippen. Februari, je wordt bevrijder. Je kan het voelen dat de negatieve energie van jou opgeheven, oké? En maart ben je totally bevrijd van deze vrouw en zijn moeder. En dit is goed. Voor de rest van jullie is misschien je moeder, je zus. Dat even, of ik ken vriendinnetje en zijn moeder. Dus je hebt een vriendinnetje en zijn moeder zit in de naardigheid. Je had het niet geweten. En je behind de relatie, de vriendschap. En all of a sudden kom je daarachter. Oké? Ik moet gaan. Namaste.